Rekenen en schreeuwen en dat vrijwillig, wielens de squalvakantie. De meeste band moeten er net om denken, maar deze band krijgt 2 weken lang extra les. Ik heb dyslexie en daar wil ik heel graag mee oefenen. Dat vind ik dan leuk dat er dan vakantieschool is om dan het beter mee te oefenen. Ja, ik denk dat voor heel veel kinderen de informatie die ze het afgelopen jaar hebben geleerd, dat die een beetje weg begint te zakken. 6 weken is denk ik te lang. En we proberen ze weer wat de informatie op te krikken. Maar er zijn ook kinderen die zeggen van we willen heel graag bijvoorbeeld aan breuken werken of aan spelling. Dus we werken hier ook heel erg aan persoonlijke leerdoelen van de kinderen. Ja, ik wil heel graag chirurg worden daar. Want dat lijkt me heel leuk om gewoon mensen's leven te redden en zo. Dat vind ik gewoon superleuk. De gemeente Ljouwert stelt geld beschikbaar voor dit project. De initiatiefnemers van de Simmerskwallen hopen dat ik andere gemeenten geld beschikbaar stellen, zodat ik daar dit soort initiatieven van de grond kan kennen.